Wielrenners van de Sportief met Diabetes Tour deden dinsdagmiddag Panningen aan, waar ze een lunch aangeboden kregen bij het gemeentehuis. De renners doen mee aan de Sportief met Diabetes Tour, een initiatief van de Bas van de Goor Foundation die zich inzet voor het verbeteren van de kwaliteit van leven van mensen met diabetes door middel van sport en beweging. De stichting is vernoemd naar voormalig topsporter Bas van de Goor, die zelf diabetes heeft. Hij fietste zelf niet mee vanwege een blessure. Ik heb een schouder of een sleutelbeen gebroken en daardoor heb ik eigenlijk tot nu toe nog geen enkele kilometer meegefietst. Maar ik heb speciaal de gemeente Pillenmaas uitgekozen om hier te starten. Nee, alle gekheid op een stokje. We zijn vandaag in Nederland aangekomen en dit is de eerste lunchplek in Nederland. En vanaf hier worden de kilometers wat minder en ga ik toch proberen om mee te fietsen. Dus vandaag de eerste 70 in de middag naar Nijmegen en dan morgen naar Apeldoorn. Ja, we hebben natuurlijk flinke inspanningen moeten leveren. En we zijn begonnen in Milaan en met name de eerste 2 dagen moesten we over de Alpen. En dat was eigenlijk heel zwaar. Eigenlijk moet je zo'n tocht andersom rijden, dat je een beetje glooiend begint en de steile dingen op het eind. Maar wij moesten het natuurlijk andersom doen. Achteraf na zoveel dagen en nog steeds zo'n tempo ging goed. Ja. De equipe vertrok vorige week dinsdag vanuit Milaan. Dinsdag bereikten ze Nederland. Bijzonder aan de renners is dat het merendeel van de renners diabetes type 1 heeft. Ik heb zelf 2 jaar voordat ik stopte met volleybal diabetes gekregen en merkte dat het heel erg makkelijk was om te blijven sporten. Of heel erg makkelijk, maar het was goed te doen. Maar toen ik stopte met sporten, toen gingen mijn bloedsuikers alle kanten op. En toen ben ik wat gaan hardlopen, voor een andere sport, en toen kreeg ik het weer onder controle. En toen heb ik eigenlijk geleerd dat hoe meer je sport, hoe makkelijker het is om je diabetes te controleren. En daar willen we eigenlijk een soort van structureel platform voor creëren. Dat is de stichting geworden. Door het gemeentebestuur werden de renners verrast, waar ze naast een lunch ook een aandenken in de vorm van een Sjaan de Haan kregen. Want we dachten van ja, we gaan weer ergens in een weiland lekker op onszelf zitten lunchen. Dus het was heel verrassend om hier ineens bij het gemeentehuis te worden ontvangen op deze manier. Na de lunch in Panningen werd de rit voortgezet richting Nijmegen. Woensdag arriveren ze in Apeldoorn, waar een dag later de start van de Giro d'Italia is. En nu is het dag 8, dus de kleine pijntjes beginnen nu te komen. Het is nog even volhouden en dan zijn we er. 3, 2, 1. Hey! Oh, lekker.